Een boer is gehecht aan zijn grond. Landbouwgrond blijft soms eeuwenlang binnen de familie. Harry Vorselen gebruikte de familiegrond voor de wijnbouw. Maar dat de urnen die hier gevonden zijn de as van zijn voorouders bevatten, dat is niet te bewijzen. De Napoleonsweg volgt eigenlijk min of meer de oude herenbaan van de Romeinen. Er zijn hier ook duidelijk bewijzen van oude nederzettingen, zelfs voor de Romeinse tijd. En eigenlijk hebben we onze wijngaard nu over die oude bewoning heen geplant. We hebben hier onderzocht welke druivenrassen kunnen in deze tijd met de huidige kennis van zaken het beste gedijen. En het blijkt heel duidelijk, ook na bodemonderzoek, dat met name de Pinot-rassen, Pinot Noir is natuurlijk de oude beroemde Bourgogne, het beste gedijen in deze maassedimenten. Ook Pinot Blanc en Pinot Gris. Dat zijn witte druivensoorten. Dus we hebben met name de Pinots staan en een nieuwere druivensoort. Dat is de rode Dornfelder. Nou, hier zien we de wijnkelder. Die ligt gelukkig nog midden in het stadje Thorn. Dus op zich wel heel erg leuk natuurlijk. In combinatie met de wijnproeverij kunnen we hier mooie rondleidingen verzorgen voor groepen. De druiven kunnen we hier aanvoeren met een tractor. En dan gaan ze in een moderne pneumatische druivenpers. En dan wordt het druivensap naar een roestvrij tank gepompt. En daar gaat het hele proces van wijn maken beginnen. Nou, hier zien we een originele Franse barrique van Frans eikenhout. En dat past op zich wat beter bij de Pinot Noir die we nu hebben staan. Dit blijft een jaar rijpen en dat is niet alleen om de eiksmaak aan die Pinot Noir te geven, maar door de duigen heen komt zeer minimaal zuurstof bij die wijn, waardoor die beter ontwikkelt en ook andere aroma's gaat ontwikkelen, zoals vanillearoma's en karamellaroma's. En dan pas wordt die wijn gebotteld. En we kunnen hier een beetje van de nieuwe wijn proeven. Dus het is eigenlijk half druivensap, half wijn. Dus wijn in wording. De wijnen uit Thorn zijn geen massaproduct. Hoe minder de opbrengst van een wijnrank, hoe hoger de kwaliteit. Maar wijn maken is één ding, wijn verkopen is iets anders. Limburgse wijn is natuurlijk behoorlijk in, zeg maar, met name in combinatie met streekproducten. We hebben in Thorn een behoorlijke horeca en die maken dankbaar gebruik van onze wijnen. En wij vinden het natuurlijk hartstikke leuk dat dat hier geschonken wordt. We hebben een confrarie van alle Limburgse wijnboeren die bij veel restaurants de wijnen plaatsen, zeg maar. Dus de restaurants hoeven dan niet allemaal die wijnboeren af te rennen en wij hoeven niet allemaal de restaurants af te lopen. Dus daar kunnen ze alle Limburgse wijnen krijgen. We hebben toch veel handel ook naar het westen van het land doen, naar Amsterdam met name. Waar dit natuurlijk erg leuke producten zijn. Dit zijn producten met een verhaal en dat is voor een sommelier erg leuk om daarover aan tafel in restaurants te vertellen. En mensen hebben dan altijd een aanleiding om verder te genieten van het leven eigenlijk.